bij lange bochten op de snelweg, waar van die richels in zitten, de achterkant van de auto gewoon sprongetjes naar buiten maakt. Vandaag ga ik op een roadtrip. En wel naar Oud-Beijerland. De bakermat van Koni. Misschien weet je dat wel. Die Nederlandse schokdemperfabrikant. Het verhaal van vandaag begint bij een klacht van een klant over een heel veel voorkomende auto. Namelijk een Peugeot Expert. Ofwel Fiat Talento, Opel Vivaro, Citroën Jumpy, Toyota ProAce. Dat zijn namelijk allemaal dezelfde auto's in een iets ander jasje. Maar even over deze e-Traveler. Het is een vrij nieuwe elektrische personenbus en dat ding rijdt eigenlijk voor geen meter. Op de snelweg begint de auto soms te deinen door oneffenheden in het wegdek en daar komt hij dan bijna niet meer uit. Je wordt er letterlijk misselijk van. De eigenaar van de auto meldde zich een paar maanden geleden bij ons precies met die klacht. En niemand had hem tot dan toe kunnen helpen. Ook de Peugeot-dealer niet. De diagnose aan de auto was vrij snel gesteld. Het probleem wordt veroorzaakt door de combinatie van gebruikte schokdempers en veren. En dat is eigenlijk gek, want dit is hoe die auto uit de fabriek komt. Vandaag gaan we voor de oplossing van dat probleem naar de Koni-fabriek. Zoals jullie misschien wel weten, maakt Koni al sinds jaar en dag schokdempers. Maar niet voor iedere auto met slechte of versleten dempers maakt Koni een beter alternatief. Om een schokdemper succesvol te kunnen ontwikkelen en produceren, moet je er een heleboel van kunnen verkopen. Nou, in het geval van dit platform kan dat wel, want van deze auto's zijn er een heleboel. En in het geval van deze elektrische variant zijn de standaard schokdempers serieus slecht. Zo, we zijn er. Nadat we dus diagnose aan de Peugeot hadden gesteld, heb ik contact opgenomen met Koni. En wat bleek, er zijn zoveel van die auto's, ze waren al een demper voor dit platform aan het ontwikkelen. Maar er zijn natuurlijk ook auto's nodig om die dempers op te testen. En daarom brengen we vandaag de Peugeot van onze klant naar Oud-Beijerland, zodat het eindproduct op die auto ontwikkeld en getest kan worden. We zijn inmiddels binnen bij het Koni Headquarters, maar helaas mogen we vanwege beleid niet filmen in de fabriek. Daar zijn wel wat beelden van, die gaan we jullie zo ook laten zien, maar die hebben we dus niet zelf gemaakt. Het enige wat mij resteert is het overhandigen van de sleutel aan Juri, de test- en ontwikkelingsrijder. En dan gaan wij weer naar huis in een auto met Koni schokdempers. Nou, we zijn weer onderweg naar het Soesterbergse. Juri gaat deze week schokdempers onder de Peugeot zetten en testen. Er ligt al een prototype demper klaar. En deze week gaan ze experimenteren met de afstelling van de dempingskrachten. En ja, dat is natuurlijk wel een klusje, maar dat duurt ook weer niet heel lang. Het meeste werk is eigenlijk al gedaan. Dus volgende week rond deze tijd gaan we de auto weer halen. En dan zit er dus een setje Koni schokdempers onder. En omdat onze klant zijn auto beschikbaar heeft gesteld om de dempers op uit te ontwikkelen,
krijgt die een setje cadeau. Nou, er is vandaag precies 1 week voorbij sinds we naar Kony gingen met de Peugeot e-Traveler. Afgelopen vrijdag kwam het bericht dat de auto geheel volgens planning klaar is. Dus nu gaan we hem ophalen. Ah, wat een rot weer is het. Zo. Nou, ik heb de sleutel gekregen. We gaan terugrijden naar Soesterberg. En dan ga ik jullie hier onderweg zo vertellen wat ik ervan vind. En wat ze er bij Kony van vonden. Want die hadden, net als ik, nogal een mening over deze auto. Zo, inmiddels zijn we... Nou, al een aardig eindje bij Kony vandaan. Een stukje rond Oud-Beijerland gezien. Drempeltjes, hobbeltjes, eigenlijk van alles en nog wat. En als dit de eerste keer was geweest dat ik met deze auto had gereden, dan zou ik zeggen, nou, het is wel een lekker auto, goed getemd. Gewoon prima. Maar zoals de auto was, vonden we de klacht heel terecht. Het deinen, het schommelen. Toen ik het ding naar Kony toe reed, had ik zelfs het idee dat bij lange bochten op de snelweg, waar van die richels in zitten, de achterkant van de auto gewoon sprongetjes naar buiten maakte. Nou, dat ken ik wel van andere auto's en van de auto's waar ik vroeger mee reed met slechte banden, slechte schokdempers, of als je gewoon te hard gaat. Maar van een gloednieuwe auto waarmee je op normale snelheid deelneemt aan het verkeer, dat soort gedrag, dat vind ik niet normaal. En dan komen we eigenlijk direct uit bij de mening van 2 verschillende testrijders van Kony. En die vonden hem letterlijk gevaarlijk. Ze hebben niet eens met de originele schokdemper en volle belading getest, omdat ze zeiden, het is niet nodig, het ding is gewoon absoluut niet goed, onvoorspelbaar, we gaan gewoon iets anders maken, waarmee die wel volgens onze norm goed rijdt. En met het resultaat daarvan ben ik nu onderweg. Het is bijna te bizar voor woorden dat een nieuwe auto zo slecht wordt afgeleverd. We maken het helaas meer mee. Ik kan nog een aantal voorbeelden noemen van niet de eerste, de beste autofabrikanten waarvan we denken, hoe kun je hem zo afleveren? Het is voor sommigen misschien extreem comfortabel, maar qua wegligging en terugkoppeling die je krijgt als bestuurder, is het gewoon prut. Nou ja, deze is in ieder geval goed nu. Deze demper is instelbaar, dus je kunt hem wat harder maken of wat zachter. Naar smaak en afhankelijk van hoe je de auto gebruikt. En hij past dus onder alle auto's van dit platform. En of je nou eentje met een elektromotor hebt of met een verbrandingsmotor. Ze hebben allemaal dezelfde demper. Dus deze Kony demper past onder al die voertuigen. En afhankelijk van de manier waarop die gebruikt wordt, kun je de dempingskracht afstellen. Super goede oplossing dus voor al die voertuigen. Heb jij nou net zo'n Peugeot e-Traveler of een van de andere zojuist genoemde varianten waarvan je denkt, dat ding rijdt helemaal niet lekker? Of überhaupt een bedrijfsauto waarvan je je afvraagt of het niet beter kan, die eigenlijk de zware belading waar je hem voor gebruikt niet goed aan kan? Of een camper die je oncomfortabel vindt of wilt kunnen levelen? Aarzel dan niet en neem contact met ons op. Grote kans dat we voor jouw auto ook een hele goede oplossing hebben.